Warm, hè? Dat kun je wel zeggen, ja. Maar je hebt ook een redelijk zomers nummer. Ja, dat klopt. Dat is mijn nieuwe nummer, Ik Wil Jou. En de mensen vonden het heel leuk. En het past wel bij dit weer, denk ik. Ja, dan had je hem al vaker voor zo'n groot publiek gedaan? Ja, wel vaak. Ik heb natuurlijk Mega Piratenfestijn gedaan. En ik moet van een week op de Rijnweek optreden. En daar is natuurlijk helemaal druk. Dat wordt denk ik mijn grootste optreden vanaf nu. Ja, het voelt voor mij heel goed. Ik vind het altijd leuk als de mensen meedoen. En vooral als je een eigen nummer hebt natuurlijk. En ze doen daarop mee. Dus ik ben heel blij dat het allemaal zo gaat nu. Ja, je zei het zelf al, hoe komt het? Ja, hoe komt het? Ik denk gewoon dat het een leuk liedje is. En het is makkelijk natuurlijk. Deed dit dat Ik Wil Jou, Ik Wil Jou. En dat slaat natuurlijk aan. En de mensen blijven dat onthouden. En zingen op het eind zingen ze het gewoon mee. Dus dat is heel leuk. Ik kies samen met mijn platenmaatschappij welk nummer ik wil. Maar ik bepaal uiteindelijk zelf wat ik wil. En dat was, bij dit nummer was ik gelijk... ik vond het een leuk nummer, dus sloeg gelijk aan bij mij. Heb je nou duizenden meisjes constant achter je aanlopen? En volgens mij zijn het er nu 970 zo. Nee, nee, ik weet niet hoeveel, maar het gaat in ieder geval goed. En ze vinden het allemaal leuk wat ik doe. En ik probeer heel veel terug te doen voor hun. Zoals loop ik ook even publiek in, om met ze op de foto te gaan. Dus ik vind het allemaal leuk.